bij de routewijzer op Jokers TV. Een hele bijzondere Jokers TV, want de technische commissie van Jokers die heeft besloten om de route een andere route te laten weren. Dus eigenlijk een kakelverse route. In plaats van de parade op het eind, ik heb de parade aan het begin, hier op de hoek van de Kulsepoort wordt een optocht opgesteld. De routewagens die komen door op het grote museumplein, wie zich dat huurt. En de optochtdeelnemers, die groepen zeg maar, en de joegskapellen en de kleinere wagens, die komen wie altijd op de dekken van Oppersingel te staan. We laten ook die nieuwe optochtroute nou zien. Dat doen we samen met de technische commissie van Jokers, waar die gewoon nog overal controleren of ook alles echt in orde is, ook de veiligheid, etc. Maar er zijn ook een paar optochtdeelnemers die gewoon ook die route keuren. En dat zit hier allemaal in Jokers TV. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben van Hering op de wacht. Kan ik hier het nummer afvallen? Dit is nummertje 1. Oh, fantastisch. Super, Dankjewel. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik kom de joekspelderij ten Haspel aanmelden. Dit is hier nummertje 2. Oké, dankjewel. Super. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik kom boeien aanmelden voor de optocht. Dit is hier nummertje 3. Ja, super. Dankjewel. Dankjewel. Optochten. Ja, dat hadden we toch afgesproken dat dit polder aan het begin van de parade om licht zou zien. Nog even en dan zit alweer de linten in de lok. Dan liggen de jonge flotsen weer te piepen in de bok. Dan plukken we weer veldboketjes. En de meidjes lopen lochtig in hun zomerkleedjes. Nog even en dan zien we weer zoiets. Dan zien we weer ons wintertiene kwiet. Lekker zunke, lekker windje, lekker werken. Lekker dansen door het leven wie een verken. Och hadden we maar vleugel. Het eerste stuk van de optochtroute hebben we al gehad, van de Kulsepoort heen over de parade. En hier, wie is het eerste stuk bevallen? Ja, tot nu toe wel goed. De parade is altijd gezellig, dus wat dat betreft komt dat wel goed, denk ik. Ik zit een beetje voorstellen wie het er dadelijk goed zit, helemaal vol met mensen. Ja, ik hoop meer als nu, want nu is het niet zo druk. Maar ik denk dat dat wel goed komt. We hadden nog niet verder op. Lekker windje, lekker werken. Lekker dansen door het leven, wie en verken. Och hadden we maar vleugeltjes. Dan vlogen we wie de vleugeltjes. Lekker zunken, lekker windje, lekker werken. Lekker dansen door het leven, wie en verken. We springen gaat door in de hoog. Dan kan je rust, er is nog blok genoeg. Nog even en dan komen ook de kuur weer in de wei. Dan bleuien weer de ketjes en de brummen op de hei. Dan wandelen de oude vandaag en de moedertjes met kindjes in de kinderwagen. Nog even en dan gaan de ramen op. Dan kust de zon ons uit de winterslaap. Lekker zunke, lekker windje, lekker werken. Lekker dansen door het leven, wie een veerke. Och hadden we maar vleugeltjes. Dan vlogen we wie de veugeltjes. Lekker zunke, lekker windje, lekker werken.
Lekker dansen door het leven wie een veertje. We springen gaat door in de lucht. Dat kan gerust, er is Ja, tot nu toe gaat het eigenlijk allemaal prima. Alleen heel veel mensen vragen zich af op dit stuk. We kiezen dus de ingang naar de Steinstraat heel snel. Wie heb je dat opgelost? Nou, we hebben gevraagd aan de horecamensen wat ze hier allemaal gaan doen. Want op de zaterdag verder was er nou, komen hier al heel op tenten staan. Nou, dat hebben we allemaal ter plekke uitgemeten. En we hebben kunnen zien dat we er makkelijk door kunnen. We hebben 4,60 meter breedte. En de wagens zien maar maximaal 3,20 meter, dus dat moet makkelijk gaan. De horeca doet er fijn mee? Ja, dus zeer zeker, want ze gewoon zelfs het krijgen wat in de tenten staat, gewoon ze op zee zetten, zodat het publiek erdoor kan. Perfect, hè? Ja, heel fijn, heel fijn. Ja, dit is het eind van de optocht. Hij is fijn door de binnenstad geslingerd. Uiteindelijk hij op de Judenstraat uitgekomen. En ter huurte van de Kwartelenmeert, daar gaat iedereen zijn eigen weg. Ook de optochtdeelnemers die nou mee hebben gedaan. Wie is de route bevallen tot nu toe? Leuke route. Ik denk dat er heel veel toeschouwers komen te staan. Dat wordt een geweldige optocht. Ik mis alleen die snapjes op de Boermanstraat. Ik denk dat dat niks wordt. Die zetten we dan heen neer. Dat is goed. En ook als vrienden van de Joekskapel hebben enorm hun best gedaan, zich uit de nood geblazen. Zelfs nog erger als in een andere extra optocht. Maar wie ziet je er van de Joekskapel uit, de optochtroute? Ja, vernieuwend. Het is wel een stuk korter, dus we hebben meer tijd om te kleppen. En het voordeel is, we beginnen met een nummer en sluiten met hetzelfde nummer sluiten we af. Ik maak gewoon alle nummers iets korter en dan komt het helemaal goed. Komt het helemaal goed. Veel succes! Ja, het belangrijkste eigenlijk in deze route is natuurlijk de wagens, de grote wagens. De grote wagens, daar hebben we deze groep voor gecontracteerd om dit te controleren. En wie is het uitgevallen? Het paste precies, geweldig. Het ging er precies doorheen. Een mooi stukje Venlo heet de Judenstraat, geweldig. Dus de optochtdeelnemers zijn tevreden? Wij zijn tevreden, geslaagd. Nou, ja, als de optochtdeelnemers tevreden zijn en de mensen aan de kant zijn tevreden, wij dan om niet tevreden te zien als Jokers TV. Let heel goed op, want in de komende tijd zie je nog heel erg veel filmpjes van Jokers TV. Minstens net zo leuk wie deze, dus ga kijken en ook ga wie staan.